Goedendag beste kijker, welkom bij een nieuwe aflevering van Discussieduel. Ook deze keer verdiepen we ons in een complex onderwerp dat veel mensen bezighoudt. Zoals altijd doen we dit met een voorstander en een tegenstander. En daarna stopt voor ons de discussie. Want dan is het aan jou, wie of wat jou heeft overtuigd. Goed, welk onderwerp behandelen we vandaag? Donc oui ou non, l'abaya? Je vous annonce, j'ai décidé qu'on ne pourrait plus porter l'abaya à Op l'école. 27 augustus 2023, tijdens een tv-interview, zei de Franse minister van Onderwijs, Gabriel Attal, als Franse islamitische kinderen aanstaande maandag terug naar school gaan, dan worden ze geweigerd, als ze een abaya dragen. Wauw, dat klinkt best heftig en discriminerend. Ik ben benieuwd naar de argumenten van mijn twee gasten. Welkom Emile Egalité. U bent voor dit verbod. En u gaat in debat met Ali Diversité. Goedendag meneer Diversité. U bent tegen het verbod. Maar kunt u allereerst uitleggen wat een abaya is? Salam. Een abaya is een eenvoudige jurk die door sommige vrouwen in de islamitische landen over een andere kleding wordt aangetrokken. Een abaya is meestal zwart van kleur, is soms versierd met borduursels, maar het bedekt altijd het hele lichaam van de vrouw. Meneer Egalité, waarom bent u het eigenlijk eens met het Franse verbod van de abaya? Bonjour, Frankrijk kent net als Nederland scheiding van kerk en staat. De Fransen noemen dit laïcité. Kort gezegd betekent dit dat de politiek zich niet met geloof bemoeit en geloof zich niet met de politiek bemoeit. Landen als Iran en Saudi-Arabië zijn hiervan het tegenovergestelde. Want in deze landen bepaalt God, dus één staatsgodsdienst, de politiek. Maar de Franse laïcité is ook anders dan die in Nederland. Zo waarlijk helpen mij, God almachtig. Dit zal je in Frankrijk nooit tegenkomen. De Franse laïcité is namelijk veel strenger. Want overal waar de Franse overheid aanwezig is, daar is elke uiting van godsdienst verboden. En nu komen we to the point. Franse scholen zijn bijna altijd openbare scholen. Deze scholen zijn gratis, maar worden wel door de overheid betaald. De overheid dus, die niks met geloof te maken wil hebben. De Franse grondwet laat goed zien hoe serieus de Fransen dit nemen. Artikel 1 luidt, Frankrijk is ondeelbaar en laïque. Laïque komt van laïcité, dus betekent seculier, scheiding van kerk en staat. Deze strenge Franse wet stamt uit de 19e eeuw, na de Franse Revolutie. De Fransen vochten toen voor vrijheid en gelijkheid. En dat betekende dat de macht van de katholieke kerk moest worden teruggedrongen. In die tijd woonden er in Frankrijk nog maar weinig moslims. Nee, het waren de katholieken die toen het slachtoffer van de wet waren. Kerstontbijtje op school, geen sprake van. Trouwen in de kerk, niet geldig volgens de Franse wet. Door dekolonisatie en gastarbeiders kwamen er na de Tweede Wereldoorlog steeds meer moslims naar Frankrijk. Nu is bijna 10% van de Franse bevolking moslim. In de stad Sévran zelfs 72%. Na 2 eeuwen botst de strenge Franse laïcité dus opnieuw met een godsdienst. En deze keer met de islam. Want dit geloof is steeds meer zichtbaar in Frankrijk. De laïcité is een fundamenteel idee van de Franse Republiek. Het is de garantie voor de bescherming van godsdienstvrijheid, omdat geloof een privéding is geworden, waar de overheid zich niet meer mee kan bemoeien. Ik begrijp dat Frankrijk godsdienstvrijheid serieus neemt, maar dit verbod lijkt eerder op een aanval op de vrijheid van godsdienst, dan dat het deze beschermt. Het verbod druist in tegen de mensenrechten van de Verenigde Naties. Dezelfde mensenrechten die gebaseerd zijn op de ideeën van de Franse Revolutie. Artikel 18 zegt namelijk dat iedereen haar geloof mag uiten zoals zij dat wilt. In 2004 heeft Frankrijk al de hoofddoek verboden. Afgelopen jaren zijn verschillende meisjes van school geschorst, alleen maar omdat ze een hoofddoek droegen en wilden blijven dragen vanwege hun geloof. Er zijn Franse leraren die elke ochtend de kleding van hun leerlingen controleren. Elke pet, muts of bandana moet van hen af. Want stel je eens voor dat het religieus bedoeld is. Dat is toch belachelijk? Ali, je maakt een karikatuur van ons principe.
Wij vinden dat kinderen vrij moeten kunnen zijn in het kiezen van het geloof of de ideeën die zij willen. En daarom willen we niet dat ze op school worden lastiggevallen met godsdienstige symbolen. Als je in Frankrijk een klas binnenkomt, willen we niet dat je aan een kind kan zien welk geloof de ouders aanhangen. Kinderen hebben niet hun ouders gekozen. Ze zijn individuen die hun eigen keuzes mogen maken. Ik heb ook een artikel voor jou meegenomen. Artikel 14 van de Rechten van het Kind van de Verenigde Naties. Kinderen moeten in alle vrijheid kunnen kiezen wat ze wel en niet willen geloven. Deze vrijheid krijgen ze in onze seculiere openbare scholen. Buiten de school, in het openbaar en zodra ze volwassen zijn en naar de universiteit gaan, dan zijn godsdienstige kleren wel weer toegestaan. Frankrijk vindt dat je over zo'n belangrijk principe als laïcité niet kan en mag onderhandelen. En daarom kent Frankrijk een zero-tolerance-beleid wat dit betreft. Is de godsdienstvrijheid dan in gevaar in landen als Nederland en Engeland, waar ze veel soepeler omgaan met de scheiding van kerk en staat? Heren, ik wil graag terug naar het onderwerp van vandaag. Het verbod van de abaya. Want hoewel ook veel niet-islamitische Françaises een hoofddoek droegen, is iedereen het er wel over eens dat de hoofddoek een uiting van godsdienst is, toch? Maar wat betreft de abaya ligt dat volgens mij helemaal anders, toch? Dat klopt. De Franse Raad van Moslims zegt dat de abaya geen religieus symbool is, maar eerder mode. Maar zelfs als het geen mode is, dan is deze jurk nog steeds vooral een culturele uiting. En zeker niet een religieuze. Emile, je zegt dat de wet voor alle gelovigen geldt. Maar in de praktijk zijn vooral moslims de dupe. De linkse politicus Mélenchon noemt het verbod dan ook kledingpolitie en islamofobie door een Franse staat die obsessief bezig is met moslims. En wat is jullie volgende stap? Het verbieden van lange rokken of mijn jalaba? Ali, je spreekt jezelf tegen. Als je dit islamofobie noemt, dan geef je dus toe dat de abaya een uiting van de islam is. Maar laten we het hebben over de jonge vrouwen zelf die deze jurk dragen. Als de schooldirecteur hen vraagt om de abaya af te doen, zeggen ze vaak dat ze hem dragen omdat ze moslima zijn. In Saudi-Arabië en Afghanistan worden vrouwen die geen abaya dragen gestraft. Noem je dus nu nog steeds geen religieuze kleding? Als de abaya niet islamitisch is, waarom dan al deze ophef? Met andere woorden, Frankrijk doet precies hetzelfde als Saudi-Arabië door vrouwen te straffen die wel een abaya dragen. Nee, de abaya is niet religieus. Een keppeltje of een hoofddoek, dat is een praktische uiting van je godsdienst. Maar dat geldt niet voor deze jurk. Een lange jurk kan wel degelijk modieus zijn. En wil je echt zo ver gaan door kledingpolitie naar scholen te sturen die met een meetlat controleren hoe lang de jurk is? Of controleren wat de motivatie van het meisje is om de jurk aan te doen? Nee, dat wil ik niet. Dat is ook precies de reden waarom minister Attal tot dit verbod heeft besloten. De schooldirecteuren smeekten de Franse overheid om dit verbod, want de discussies op het schoolplein liepen helemaal uit de hand en moesten stoppen. Het aantal gemelde incidenten wat betreft aanvallen op de laïcité is in 2 jaar tijd met 150% gestegen. En dat is pas het topje van de ijsberg. Sinds de traumatische onthoofding van de leraar Samuel Paty door een jihadist in 2020 durven veel scholen namelijk geen melding te doen van incidenten. Of geven ze liever toe aan de abaya, omdat ze bang zijn geworden om in discussie te gaan met moslims. Marktlui hebben gezegd dat ze explosief veel meer abayas verkopen aan tienermeisjes. De abaya lijkt voor deze tieners een symbool van opstand tegen de Franse Republiek en haar idealen te zijn geworden. Minister Attal zei dan ook op tv: het dragen van de abaya is een religieuze daad die de Franse laïcité wil uitdagen in het laïeke heiligdom, de openbare school. Volgens de minister worden deze pubermeisjes door radicale moslims gebruikt.
om de weerstand van een republiek uit te testen. De fundamentalisten moedigen de meisjes aan om in lange jurken naar school te komen. Want de mannen zijn berekenend genoeg om te weten dat de leraar maar moeilijk het verschil kan zien tussen een lange modieuze jurk of een abaya als teken van verzet om de laïcité uit te dagen. Deze radicale mannen organiseren dit om met kleine stapjes tot hun hoofddoel te komen. Laten zien dat de islam sterker is dan de Franse Republiek. Beste Emile, waarom zie je deze meisjes niet voor wie ze zijn? Als puberende vrouwen die door middel van mode hun eigen identiteit willen ontwikkelen en daarmee tegen het systeem willen aanschoppen. Want dat is wat pubers doen. Vergelijk het met de korte rokjesmode uit de jaren 60. En trouwens, het feit dat deze meisjes de islam en niet de republiek als hun identiteit beschouwen, dat komt door anti-moslimwetten als deze. Je ontmenselijkt deze tieners door ze te zien als een groot gevaar voor de republiek. En dat is erg gevaarlijk. En nog iets. Je zei dat minister Attal het verbod instelde zodat de hoog oplopende discussies over de abaya op het schoolplein zouden stoppen. Maar is het niet zo dat schooldirecteuren nu nog steeds moeten bepalen of de jurk van een meisje een abaya is of een normale jurk? Als ik een feministe was, dan zou ik hier heel bang voor worden dat een mannelijke directeur gaat bepalen hoe lang mijn jurk mag zijn. Laïcité betekent toch dat de staat neutraal is? Maar dat is niet meer het geval als een natte vinger bepaalt welke lange jurk religieus is en welke dat niet is. En daarom gaat dit verbod in tegen de vrijheid die het zegt te verdedigen. Nee hoor, het is heel simpel om het verschil te zien tussen een lange modieuze jurk en een islamitische abaya. Als een leerling de jurk elke dag draagt en weigert deze uit te doen, dan is het een abaya. Beste Ali, de bedoeling is echt niet om moslima's te pesten. Net als bij het hoofddoekverbod legt de Franse overheid vooral de focus op lespakketten over de laïcité. De paar meisjes die vervolgens nog steeds met een hoofddoek of een abaya naar school gaan, daarmee gaat de school samen met hun ouders in gesprek om nogmaals dit principe uit te leggen. In 9 van de 10 gevallen verloopt deze dialoog uitstekend. En wat betreft die andere 10% zijn de scholen blij met dit verbod. Ik blijf het verbod een padenmiddel vinden voor een non-issue. Vanwege een paar 100 incidenten leg je aan miljoenen leerlingen een atheïstische staatsgodsdienst op. Is het steeds groter wordende lerarentekort niet een belangrijk probleem om je zorgen over te maken? En daarnaast, hoort de school niet een plek te zijn waar je open moet kunnen discussiëren over onderwerpen als deze? Heren, dit is een mooi moment om dit discussieduel te stoppen. Want als jullie beiden het over één ding eens zijn, dan is het wel het belang van discussie. Zowel op de openbare school tussen de Franse Republiek en de moslima, als in deze aflevering tijdens dit mooie debat vol goede argumenten. Ik denk dan ook dat onze kijkers genoeg geïnformeerd zijn, dankzij jullie tegenovergestelde standpunten. Ze kunnen nu zelf hun eigen mening vormen en daarvoor wil ik jullie bedanken. Beste kijker, wat vind jij? Kan jij begrip opbrengen voor de Franse manier van denken? Of vind jij het islamofobie? Of heb jij een ander argument, zoals de invoering van het schooluniform als oplossing? Laat jouw mening vooral weten aan Ali Diversité en Emile Egalité in de reacties onder deze video. En vergeet niet te abonneren om op de hoogte te blijven van meer boeiende discussies zoals deze. Bedankt voor het kijken. Vind jij onderwerpen als deze interessant? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.